Oké, op naar Aliet. Ze vertelde mij dat ze hier lekker warm zitten zo. En wat nog volle belangrijker is, onderdak. Hey, Aliet! Hallo, Reinoud. Ik ben hier in een kos. En in een kos, dat weten we alle jaar, daar groeien bloemen en planten. En ik ben nou zo benieuwd hoe dat precies begint. Thomas, dat begint gewoon met zaad, toch? Nee, het begint niet met zaad. Het begint eerst met de bestuiving van een orchidee. Wat is dat? In het wild doen insecten dat. Ja? Dus dan gaan ze van de ene orchidee op de andere orchidee. En dat wordt dan vervolgens dat zaad. En daar zit dan weer... Maar insecten gaan dus naar een orchidee en dan? Klopt. Dan komt de insect hier dus aan. Ja, die landt eigenlijk ook een beetje op deze lip. Is er ook een beetje speciaal voor ontworpen natuurlijk. De insect gaat dus hier een stukje naar binnen toe. En raakt hem met zijn rug, haalt hij dit stempelkapje eraf. Ja. En dan blijven dus de pollen blijven op zijn rug zitten. Het zijn die oranje puntjes. Ja, En ja. dan? Nou, dan gaan ze dus weer naar de volgende orchidee. Ook weer met dezelfde bedoeling. Dus voor de nectar. En dan verrucht hij op deze manier die andere orchidee. Zonder dat hij het zelf in de gaten heeft. Zonder dat hij het zelf in de gaten heeft. En dan is de orchidee bestoven. En dan? En dan, die orchidee die moest eerst heel mooi zijn. Dat was zijn functie ook, om de insecten aan te lokken. Maar die functie die heeft hij niet meer nodig. Dus je ziet als de bestuiving goed is gegaan, dan zie je die orchidee na 3 of 4 dagen zie je hem wat minder worden. En op een gegeven moment dan valt hij af. De bloem? Ja. Want hoe gaat het nu verder? Nou, dan ontwikkelt zich aan de orchideeënstengel dus de zaadpeul. Ja. Dat is die ik nu dus... Dit is een zaadpeul. Ja, inderdaad, die ik nu in mijn hand heb. En ik kan je wel even laten zien hoeveel zaad er dan in zit. Want dat is toch ook wel het bijzondere van orchideeën. Het zaad is zo fijn dat er dus hier wel 5 of 6 of 7000 zaadjes in zitten. En dit zaad dat is zo licht en zo fijn, omdat het in het wild, als die zaadpeul er lang op die orchidee heeft gezeten, dan scheurt hij open en dan waait het zo de vrije natuur in. En deze orchideeën worden dus bestoven, krijgen dan zaadjes en zo planten ze zich voort. Ja, inderdaad. Dat gaat met deze orchidee gaat dat ook zo. Maar er is ook nog een manier van vermeerderen. En dat is het scheuren van de orchidee. Scheuren? Ja, dan wordt deze orchidee, die worden dus met een zaag worden ze eigenlijk door de midden gezaagd. En dan worden de nieuwe scheuten die worden gewoon weer in de aarde gezet. Zo, dus door de plant door te zagen, zorg je er eigenlijk voor dat hij blijft bestaan. Ja, want dan zet je steeds weer de nieuwe stukken zet je weer op. En hoe oud is deze dan? Deze orchideesoort is al meer dan 50 jaar oud. Ongelooflijk. Nou, Reinoud, dat wisten ze toch echt net, hè? Dat is een mooie bloemen zo oud worden kunnen. Een compleet leven hier in de kos. Oort na je wieken, hè? Doeg! Check, shot en on.